Heer zij met u. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u, Christus. In die tijd daalde Jezus samen met de 12 van de berg af. Hij bleef staan op een vlak terrein. Daar bevond zich een talrijke groep van zijn leerlingen en een grote volksmenigte uit heel het Joodse land, uit Jeruzalem en uit het kustland Tyrus en Sidon. Hij sloeg nu zijn ogen op, keek zijn leerlingen aan en sprak: Zalig gij, die arm zijt, want aan u behoort het rijk Gods. Zalig die nu honger lijdt, want gij zult verzadigd worden. Zalig die nu weent, want gij zult straks lachen. Zalig zijt gij, wanneer omwille van de mensenzoon de mensen u haten, wanneer ze u uitstoten en u beschimpen, en uw naam uit de samenleving bannen als iets verfoeilijks. Als die dag komt, spring dan op van blijdschap, want groot is uw loon in de hemel. Op dezelfde manier behandelden hun voorvaders de profeten. Maar wee u rijken, want wat u vertroost, hebt ge al ontvangen. Wee u, die nu verzadigd zijt, want ge zult honger lijden. Wee u, die nu lacht, want ge zult klagen en wenen. Wee u, wanneer alle mensen met lof over u spreken, want hun voorvaderen deden hetzelfde met de valse profeten. Woord van de Heer. Wij danken God. En zusters en broeders, vandaag hoorden we Lucas, hoe hij zijn zaligsprekingen ons aanreikt. Er zijn 4 evangelisten, er zijn maar 3 cycli, A, B en C jaar, sorry dat ik het even zeg, maar de 4 evangelisten benaderen Jezus steeds weer van hun eigen kant, zoals de 4 windstreken zijn als het ware, om zo van 4 kanten uit een licht te werpen, een frisse wind te laten waaien als het ware over het leven van Jezus. Lucas is een van die 4, die is het C-jaar, Marcus is het B-jaar en Matthäus het A-jaar en Johannes is een eigen kleur die wordt voor andere momenten gebruikt. Maar waarom zeg ik dat? Omdat Matthäus, heeft de 8 zaligsprekingen. En bij Matthäus is Jezus als een nieuwe Mozes die de berg opgaat en daar zijn zaligsprekingen laat zeggen aan zijn leerlingen. Hier is Lucas, en het mooie is, bij Lucas komt Jezus eerst van de berg af, gaat als het ware terug naar het leven van alle dag. En een interessant verschil tussen Lucas en Matthäus is, Matthäus begint met zalig de armen van geest. Wat zegt Lucas? Zalig de armen. Lucas is, die is veel concreter bijna als het ware. En Lucas is eigenlijk degene die het opneemt voor de armen, voor de verstotenen. Lucas is degene die sociaal is, die ook het ideaal heeft van de gemeenschappelijk alles bezitten, de schrijver van de handelingen van de apostelen, waar alles verdeeld werd en niemand was noodlijdend. Dat is het grote ideaal van Lucas, die een paar zondagen terug Jezus laat komen vertellen dat het genadejaar aangebroken is. Met zijn komst. En alles is vervuld, want de zieken zullen genezen worden, de verdrukten zullen bevrijding krijgen, de verlamden zullen opstaan. Hij komt het genadejaar aankondigen, het rijk Gods als het ware, dat het midden onder ons is. Het is er al, hier en nu, daar waar Jezus kans krijgt en waar zijn woord gehoord wordt. Maar Lucas is ook zo, dus die vertelt dat, maar hij heeft maar 4 zaligsprekingen. En daarnaast, in contrast, heeft hij de 4 weespreuken. Hij zegt ons als het ware de wacht aan. Ons waarschuwen, niet om ons bang te maken, maar om ons, hij is betrokken op zijn mensen. En hij komt op voor de armen, voor de verdrukten, voor de misdeelden. En daarom denkt hij, mensen bedenk, als je nu rijk en gelukkig bent, is maar van korte duur. Heb zicht op het totaal, op dat rijk Gods wat aan het komen is, daar gaat het om. En dat is er al. En ben niet kortzichtig en egoïstisch, maar durf te delen. Dat is de grote hartstocht van Lucas.
En daarmee kleurt hij Jezus op zijn manier in. Durf te delen. Schaap niet naar jezelf toe. Ben niet egoïstisch. In deze tijd, waar iedereen allemaal zijn eigen mening heeft. En we eigenlijk als samenleving, als mensen, als gemeenschap zo verdeeld zijn. Is het uit de hartstochtelijke oproep van Lucas. Neem het toch op van elkaar. En als je pijn en verdriet hebt, probeer het te dulden. Hou vol. Maar ook, ben eerlijk en reëel. En laat je niet met mooie woorden afschepen. Dat is te gemakkelijk. Het leven is niet zo gemakkelijk. Er hoort pijn, er hoort tegenslag, er hoort verdriet bij. Maar probeer het vol te houden. Dat is wat Lucas ons probeert te zeggen. En bij Jezus gaat de wereld op zijn kop. Als je nu verdrietig bent, dat is niet erg. Want er komt een moment dat je mag delen in een hemelse vreugde. Als je nu arm bent, je mag delen in de grote rijkdom van God zelf. Maar hou vol, alsjeblieft, hou vol en geloof in dat rijk van God. En dat begint daar met jouzelf, waar je omziet naar de ander die naast je staat. Dat is wat Lucas ons denk ik wil zeggen. Dat een glimp van dat rijk van God al hier en daar aanbreekt. En daarom zo hartstochtelijk die weespreuken, die aanklacht tegen de rijken, tegen de machtigen, tegen de mooipraters. Mensen, bedenk het, neem korte tijd. En kijk blend reëel en geef om die armen. Ik begin bijna te stotteren, omdat het zelf zo moeilijk is en het ligt zo voor de hand. Hè. Hou vol en heb oog voor elkaar. Ook juist nu in deze tijd, waar we geconfronteerd worden met tegenslag, met moeilijkheden. Hou vol en heb vertrouwen. Amen.